Hallo allemaal, ik ben Otto Omen. En ik ben Hanne Omen. Wij gaan wekelijks samen power trainen. Dan trainen we de schouders, de borst, de buik en de benen. Zowel op kracht, lenigheid als uithouding. Doe ons na!
filmpje oké? Geef ons dan een thumbs up. Abonneer je gratis op ons kanaal. Help ons de 500 abonnees te bereiken. Deel het filmpje ook met je vrienden. En laat nog een commentaartje achter onder dit filmpje. Dag! Doei!